plan dan. Gezellig après-ski. Ik hoop dat ik jullie een leuke impressie heb gegeven van mijn vakantie. En nou, het is nog niet afgelopen, want morgenochtend vertrekken we naar Nederland en ik vlog tot het einde. Dus als het te veel beeld is, dan doe ik het in twee delen en anders doe ik hem in één. Hallo. En we hebben nu op het parkeerterrein hier, daarom heb ik mijn skikleding nog aan, après-ski. En daar ga ik straks ook even wat beelden van laten zien. Eigenes Volk. Ja. Sie kommen schnell und gehen wieder schnell. Ja, Erich bleibt noch. Aber ich möchte mich bedanken. Wir haben für nächstes Jahr wieder einen Vertrag gemacht. Und ich hoffe, ihr kommt noch viele, viele Jahre zu mir zum Alpenhof. So, ich bin hier mit Marleen. Hallo. Hi. En Marleen die is deze week ook mee geweest. Maar Marleen kijkt ook altijd mijn vlogs, weet ik. Want zij reageert toch wel eens. Klopt dat? Dat klopt inderdaad, ja. Leuk. Dus daarom dacht ik ga ook eens even met jou vloggen. Hoe heb je deze week gehad? Het was echt super. Ja, hè? Heb je leuke vorderingen gemaakt? Absoluut. Zoals jullie horen gaat de après-ski buiten gewoon weer rustig verder. Ja, dat is inderdaad. Je hebt met Jan geskiet, toch? Ja. Ja, was leuk. Dat was zeer, zeer zeker geslaagd. Nou, hartstikke mooi. Superleuk. En nou even nog feesten en dan morgen weer naar huis. Vanavond al naar huis. Vanavond gaan jullie al naar huis. We gaan vanavond al weer naar huis. Nou, als het goed is kan je jezelf zondag zien. Zondagavond komt deze online.
top. Zes uur. De bus vertrekt over een uurtje richting Nederland. Dan gaan we weer naar huis. De kamer is zo goed als leeg. Hier hebben we de hele week gebivakkeerd. Daar om het hoekje is de badkamer. En we hebben een super fijne week gehad. Het is nog vroeg, ik ben nog heel moe. Dus ik check jullie onderweg nog wel. Zo, we hebben de eerste stop erop zitten. Iedereen is nu weer aan het, daar zien mensen staan. Iedereen is nu weer aan het inlaaien. En dan gaan we weer verder. Het is nu 1 uur of 1 denk ik, voordat we weer gaan rijden. Dus ik ben benieuwd hoe laat het daar is. Zoals jullie zien, weer op bekend terrein. En het is ook alweer de volgende dag. We zijn gisteren om 9:30 ongeveer aangekomen met de bus in Leusden. En mijn vader stond daar om... Oh, dat is geen goed licht. Mijn vader stond daar om me op te halen. En dan wordt het één groot gekkenhuis. Want iedereen gedag zeggen. En nog even de laatste herinneringen ophalen. En ja, dat was even niet het moment om de camera erbij te pakken. Ik kan terugkijken op echt weer een waanzinnig toffe vakantie met de Vereniging van Gehandicapte Wintersporters, oftewel VGW. Het is echt één grote familie. En ik hoop dan ook dat deze vlog het beeld geeft van wat ik ervaren heb. Ik merk, dat merkte ik ook al eerdere jaren, als ik met mijn VGW-familie op pad ben, sluit ik me een beetje af van de rest van de wereld en ben ik echt alleen maar daar en daar bezig. En dat maakte ook dat ik af en toe vergat om de camera erbij te pakken. Maar er is genoeg gefilmd, dus ik ga er wat moois van maken. Op het moment dat er te veel beeld is voor 1 vlog, maak ik er lekker 2 van. Want ik vind het zonde om te gaan knippen. Te veel te gaan knippen. Tuurlijk ga ik knippen, maar te veel te gaan knippen. Want ja, ik vind het gewoon te leuk om niet met jullie te delen. Dus ik hoop dat jullie genoten hebben van deze vlog. Ik heb in ieder geval vreselijk genoten van de vakantie. En ik zie jullie in een volgende video.